Er passen maximaal 34 mensen in en dan is de zaal echt vol. Riek zal de nieuwe theaterdirecteur dus ook net worden van Theater de Vier Pelikaan. Toch wie ervan uitzoeken dat hier een theater komen moest, doet er voor het eerst door de drompel. Ja, dan schoten de tranen in mijn ogen, zal ik je vertellen. En ik was niet de enige, want ik had dus een vriend van me meegenomen en die ging ook mee naar binnen. En die had ook echt zo'n van, wauw. Ik zeg, ik wil hier een theater van maken. Wow, ja, we vielen er gewoon helemaal stil van. Eigenaar Dolf Dijkstra werkt bij de opening van het theater. Hier in 1980 een hele oorondervinding doet er naar binnen stapte. Verbijsterend hoe dat eruit zag. Het leek wel een pakhuis met al rotzooi wat naar voort moest. Het zag er net uit. Dijkstra wie eigenaar van een renovatiebedrijf. De jerdere Utrechter wat de glas- en leertafdeling van het bedrijf. Droeg die jaren heen renoveerde Dijkstra het gebouw, zodat het er nou correct zo uitziet als in jontje fjouwer doet het bouwd is. Het wie doen nog onderdeel van de verzekeringsmaatschappij de Utrechter. Maar dat gaat net vanzelf natuurlijk. Daar is vakkennis voor nodig en onderzoek. Want voor elke uitvoering van een restauratie gaat eerst een gedegen onderzoek van hoe is het West, waar kan ik informatie vinden, waar weet er nou wat over te vertellen. En dan uiteindelijk begin je heel voorzichtig eens een stukje te doen en zeggen, nou zo het zou wijzen matten. In november is de eerste vaststelling te zien. Op het toneel stiert terug de weekend nog het bureau van de directeur. Hier runt dan zijn eigen bedrijf vanuit het theater. En ik hoop gewoon dat met mijn eigen bedrijvigheid dat ik het theater ook kan laten draaien. Zonder, wel met steun. Mensen worden gevraagd om vriend te worden van het theater. En daar staat er wel wat tegenover. Maar op die manier hopen we de programmering rond te krijgen. En waar een wil is, is een weg.